Hoi, welkom op het kanaal van Happy Healthy. Leuk dat je kijkt. Vandaag vertel ik je alles wat je moet weten over de invloed van antibiotica op de gezondheid van je darmen. In je darmen heb je een zogenaamd microbioom. En een microbioom is eigenlijk een verzameling van bacteriën, virussen, gisten en schimmels. En dat klinkt misschien heel eng, maar eigenlijk is dat juist heel erg belangrijk voor onze gezondheid. Dit microbioom heeft vele functies in ons lichaam en misschien wel een van de belangrijkste is dat het een belangrijk onderdeel is van ons afweersysteem. En heb je het dan over de invloed van antibiotica op onze darmen en de gezondheid van onze darmen, dan moet je eigenlijk kijken naar het microbioom. Het blijkt namelijk dat veel antibiotica-kuren een effect hebben op het microbioom. Het zorgt er namelijk voor dat de hoeveelheid en diversiteit van de bacteriën in het microbioom vermindert. En een vermindering van dat microbioom, van die verzameling van virussen, bacteriën, gisten en schimmels, die kan ervoor zorgen dat je afweersysteem eigenlijk minder sterk wordt. Maar hoe schadelijk is dit nou eigenlijk voor de gezondheid? Nou, wanneer je online zoekt naar antwoorden op deze vraag, dan worden er behoorlijk harde claims gemaakt over dat antibiotica absoluut funest is voor de gezondheid van je darmen en dat je daarom nooit meer antibiotica zou moeten gebruiken. Maar kijken we naar het wetenschappelijk bewijs, dan durf ik toch echt wel te zeggen dat dit een compleet overtrokken reactie is op de wetenschap. Wat blijkt namelijk, antibiotica tast inderdaad het microbioom aan, maar bij de meeste mensen is dit na het stoppen van een antibiotica-kuur binnen enkele weken weer op een normaal niveau teruggekomen. Er zijn enkele onderzoeken die uitwijzen dat het bij sommige mensen wat langer kan duren, 2 tot 6 maanden. Nou, dat is een iets langere periode, maar ook bij deze mensen herstelt het weer. In principe vindt er dus geen blijvende schade plaats. En wil je dit microbioom nou extra goed ondersteunen wanneer je een antibiotica-kuur volgt en de antibiotica-kuur stopt, dan moet je letten op pre- en probiotica. Ik heb daar 2 hele duidelijke video's over gemaakt met uitleg wat het precies is. Die zal ik onder in deze video linken. Maar zorg ervoor dat je voldoende prebiotica tot je neemt om dat microbioom te voeden en aan te sterken. En neem eventueel wat probiotica erbij om het ook aan te vullen. Ik hoop dat ik je zo een duidelijk uitleg heb kunnen geven over de invloed van antibiotica op de gezondheid van onze darmen. Mocht je nog vragen hebben, laat ze vooral even achter hieronder in de reacties en dan probeer ik bij je terug te komen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doeg! Vond je dit een leuke video? Geef ons een duimpje omhoog en klik hier om je te abonneren op ons kanaal. Wil je voorkomen dat je veel gemaakte fouten maakt tijdens het afvallen? Ga dan naar happyhealthy.nl/quiz en vul in een paar minuten de afslank IQ-quiz in en begin met succesvol afvallen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doeg!